Als huisbaas van Censo, Censo is onze huurder, hebben wij een aantal jaren minder goed onderhoud gepleegd aan dit gebouw. Er is achterstallig onderhoud ontstaan. En wij hebben het Monumentenbureau gevraagd om een bestek op te stellen, om het achterstallig onderhoud weg te werken. En daarna zijn wij financiering gaan zoeken om dat te kunnen betalen. Want er wordt flink geïnvesteerd op dit moment. En we hebben een lening aangegaan om het achterstallig onderhoud op te pakken. Het werk zelf is heel gecompliceerd. Het is voor de eerste keer dat we groot onderhoud uitvoeren terwijl onze huurder in het gebouw is. Wat het makkelijkste is als we een restauratie of groot onderhoud doen, is als het gebouw leeg is. In dit geval blijft onze huurder erin. En het is nog bijzonderder omdat de huurder, Censo, heel veel bezoek ontvangt en heel veel mensen hier heeft. Dus we snappen heel goed dat het invloed heeft op de medewerkers en op de bezoekers. Ze zullen daar overlast van ondervinden. Maar we proberen met de aannemer en met het Monumentenbureau als onze projectleider die overlast zoveel mogelijk te beperken. De investering gaat puur in het gebouw zelf. Het gaat in het vervangen van hout, het zorgen dat het dak dicht is, alle schilderwerk wordt uitgevoerd. Werkelijk alles achterstallig onderhoud wordt opgeknapt. Vervolgens zullen wij als Stichting Monumentenfonds, en dat doen we niet alleen voor dit gebouw, maar voor al onze gebouwen, ze opnemen in een meerjaren onderhoudsplan, waardoor we niet nog een keer met achterstallig onderhoud te maken krijgen. En tegelijkertijd zullen we, als het gebouw klaar is, daarna ook zelf de tuin een upgrade geven, zodat het hele omgeving weer netjes bijstaat. Ja. É um projeto não fácil e está para mim viajar com nossa raça com o usuário dentro. Me está compreender que é hobby molester panang e me tem tu compressão panang. É voordeel é ora é que o pohinga mais placa em edifício padrece. Pero é nota fácil. É ora é passou trabalho para mais lihe ora é usuário nota dentro. E sei também caso dos de edifício aqui trabalho para basta slow e também a condição de palo também está mais pior que nos a espera. Ora nos é para habi. Me tem que bisa assim que mas você tem passado acaba é edifício que agora comprado do governo e na compra de Dr. Eloy e Dr. Eloy está tendo cláusula puni que está vendendo na governo pero condição que é agora restaurado em seu estado original e o governo a cumprir com isso também me pubisa sabe que está primeiro projeto que abordo guiador de meu departamento e arquiteto tempo é está meneer Matthew. E tem diferentes arquitetos a trabalhar no projeto aqui acaba.